De temperaturen gaan omheeg en zo ook de activiteiten in de regio. De Kruidhof in Boetenpost organiseren een variersmerk. We hebben allerlei plantjes, we hebben hier activiteiten, we hebben informatie. Mensen die het eigenlijk de tuin in willen, die maar die jaren even komen en die kunnen heel veel inspiratie opdoen in verschillende categorieën. Biologisch, natuurlijk, kruiden, neem maar op. De mensen zijn heel enthousiast, heel veel diversiteit in standhouders, dat vinden ze heel mooi. Maar ook het zinnetje erbij vanzelf. We hebben dan een foodtruck met volle lekkers, dus de meesten die genieten. Wij zijn hier speciaal heengekomen om wat tuinkroen op te hellen. Zoals peterselie en de magieplant en salie en dat soort dingen. Voor het zien. Ja, het is geweldig. Het is superleuk. Het is ook prachtig waar zelf. Dus ja, dat werkt het natuurlijk ook wel mee. Het prachtige waar houdt vanzelfs net op in Karspelen. In Dantemediel liet de Zindermek volop zien bij de Oude Maaien, bij Museum de Zoekerij in Damwoord. Natuurlijk een dij met weer een gouden rondje, zie je maar eens om je heen. Een strak blauwe lucht en sensie. Het enige wat wij doen hoeven, dat we het organiseren van deze dij. Nou, dat gaat ons vrijwilligers dienen en die zijn er tegen in slagen wat mij betreft. Het trouwen over de puthek nemen ze dat. Vroeger was er een protégiermoeder. En mensen hier geen cent nu voor een bruiloft, die heen ze gewoon net. Laat staan van nieuwe kleren. Dus ze trouwden meer symbolisch, ze stapten over de puthek. En dat debatten dan ook vaak op de dij van Oude Maai. Ik wil hem heel mooi omschrijven als Oude Maai in Nijjoske met een protestant erbij.